Welcome, Waterman mensen. Het is de week of de 18 tot en met 24. Ik moet best wel zeggen bedankt om terug te komen. Oké, dus op maandag komt soms soort van informatie over een contract. Een ondernemerscontract. Mensen komen achter dat een jonge vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bok. Een jonge vrouw had iemand de informatie access aan de volste benodigdheid. Some sort of ondernemen informatie en deze persoon is kapot. Mensen recognize dat deze persoon have access een heleboel contract, ondernemers, mensen, ondernemerscontract en deed iets dat was niet boven water. En mensen now recognize dat deze jonge vrouw of deze jonge person is niet de juiste person en have someone is iemand anders data en informatie genomen. En dat was niet voor ze en nou ze is nou gepakt in deze week. Dinsdag en ook een beoordeling waar jullie waterman komt achter dat de buitenlandse vrouw en haar kind hebben data en informatie genomen dat was niet van ze. Deze buitenlandse vrouw en zijn kind hebben iemand anders data en informatie gebruiken om een zaak bij te komen en ook papier in Nederlands te komen omdat hier zie je de reis en het is een buitenlandse persoon. En deze persoon is een crave voor sommige van jullie is een scorpion. And now, die now recognize that the crave van de scorpion have iemand anders data en informatie genomen om de volste benodigdheid in Nederlands te komen en had some sort of a zaak, pretend, doet zoiets als een zaak was voor ze en now mensen recognize het is niet waar. Deze persoon heeft geen zaak. Deze persoon is een buitenlandse vrouw en haar kind dat zitten. Heleboel mensen op te lichten door data en informatie van ze om te nemen. Een oude vrouw staat stevig in zijn schoenen. Mensen nou recognize dat een oude vrouw is de eigenaar van een zaak. En mensen recognize dat een buitenlandse professional person is zeer deceptive. Dat deze buitenlandse professional person heeft een heleboel geheim. De waarheid is nou uit omdat de oude vrouw heeft stevig in haar schoenen gestaan. En now mensen recognize dat deze professional person in een ander land heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en probeer iemand informatie aan te komen en die heeft deze persoon gepakt. Dus hier en je recognize dat de geheim van een buitenlandse advocaat, dit is een buitenlandse advocaat, dat werkt samen met de Ramley of Boodschappenman, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en deze persoon is gepakt. Ik zie verdriet voor deze persoon. Dan we zien de waarheid is boven water gekomen en een oude vrouw stond stevig in haar schoenen en laat mensen zien dat deze professional person vanuit het buitenland heeft gelegen en bedriegen en heeft samengewerkt met een Ramley of Boodschappenman. Deze person is in some sort of ondernemer en ook professional en deze person is een buitenlandse person dat heeft data en informatie geaccess on de volste benodigdheid en mensen nou recognize de devastatedness en deze persoon wordt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus ik zie some sort of een nieuwe bericht komen voor jullie oude vrouw, omdat jullie oude vrouw was degene dat komt achter dat deze jonge vrouw, vrouw en haar kind have iets gedaan dat was niet door de boek. Dus ik zie dat deze jonge vrouw is een crave of een scorpion is gepakt, omdat die had some sort of documentatie wat een buitenlandse advocaat heeft access out of een ander land en geeft naar deze vrouw en haar kind some sort of a brief or some sort of a contract that was voor een oude vrouw. Dus mensen nou recognize dat deze advocaat vanuit de buitenlanders hebben deze oude Nederlandse vrouw data en informatie van haar zaken en haar gegeven aan de oude vrouw en haar dokter. Deze zijn buitenlandse mensen. Dus als je ziet, deze vrouw en haar kind, deze dat is gepakt, is buitenlanders, oké? En die krijgt some sort of a contract in Nederland te reizen. Dat was een oude vrouw informatie. En now mensen hebben nou achtergekomen dat deze buitenlandse kreefmensen of vismensen hebben
aan iemand onder data en informatie naar Nederlands gekomen en nou ze is gepakt, oké? Een oude vrouw laat de waarheid even schijnt over een buitenlandse advocaat, dat deze buitenlandse advocaat samen had gewerkt met de Ramdi of boodschappenman en deed iets dat was niet door de boek en de waarheid is nou boven water gekomen. Heleboel mensen gaat even achterkomen dat deze buitenlandse advocaat en een ramman hebben iets gedaan met some soort van reisdocument gegeven. Omdat je ziet, deze buitenlanden willen naar Nederlands reizen onder iemand anders papier, data en informatie. En mensen nou recognizen dat een Ramli of boodschappenman is hier achter. En deze Ramli of boodschappenman hebben iets gedaan en nou ze is gepakt voor de dader. Dus deze buitenlandse vrouw en zijn dochter is nou gepakt omdat jullie waterman mensen hebben gezien dat deze vrouw had gereisd op iemand anders data en informatie in Nederland om te komen. En ik zie dat het is zoals als jullie overheid mensen zitten om te kijken soms soort van documentatie, informatie en recognizen dat een advocaat vanuit het buitenland had soms soort van informatie gevraagd in Nederlands en geef ik aan een kreef, een scorpion, een kreef en een scorpion. En nou mensen recognize de dishonesty en de leugens van een kreef en een scorpion dat je buitenland is. Meisje en zijn moeder. Of een jongen en zijn moeder, omdat ze is nou gepakt. Helemaal verdriet, omdat ze is nou gepakt. Mensen dat is op zoek naar liefde. Ik zie sommige van jullie vrouwen gaan denken om kinderen te krijgen. Sommige van jullie vrouwen hormoons is echt ogen en je wil kinderen krijgen. En ik zie riep opal op. Als jullie mensen hebben problemen met je kinderen, de engel zit beschermd en wacht over je kinderen en mensen nou voelen ze prettig. Sommige van jullie hebben hormoon issue om je kinderen te krijgen in de normale weken, maar dit wordt opgelost en ik zie positive alignment of energy come op. Opal is een gids en jullie kunnen opal gebruiken om even een balance in je leven om te brengen. Groot verdriet voor buitenlandse advocaten. Deze buitenlandse advocaat is corrupt. En mensen nou recognize hoe corrupt deze buitenlandse advocaat heeft gedaan. En deze buitenlandse advocaat had geprobeerd in Nederlands te komen onder een oude Nederlandse vrouw data en informatie. En mensen recognize dat en gaat het afsluiten. Dus jullie waterman nou recognize omdat deze kreef is gepakt. Die recognize dat deze kreef had some soort van documentation en informatie genomen onder valse benodigheid. Deze kreef beoordelen voor deze kreef aan zijn moeder omdat ze wordt teruggestuurd in het buitenland van wat ze heeft gedaan. Ik spreek jullie namaste tot de volgende keer.